Hoi allemaal. In 2016 vond in het Centraal Station van Antwerpen een grote flashmob plaats op muziek van Grease. Dat was naar aanleiding van de musical Grease die toen ook in première ging. Ikzelf ben Ingrid Kopieters en heb de choreografie gemaakt voor deze flashmob. Nu hebben we vernomen dat een aantal scholen en organisaties graag de choreografie zouden aanleren om zelf ook flashmobs te organiseren. Daarom zal ik samen met mijn dansers van dansgroep ShaMoDo-It uit Dendermonde jullie deze choreografie aanleren. Veel dansplezier! Samen met deze fantastische dansers, Manu, Emma, Ona en Remy, leer ik jullie nu het eerste deeltje aan van onze flashmob. Goed! We gaan overal van overal komen we eigenlijk samen met het volgende pasje. We gaan opzij staan. 1, 2, knip, 3, knip, 4. Handjes gaan flex en lopen. 5 en 6 en 7, 8. Hetzelfde naar links. 1, 2, 3, 4 en nog. En 6 en 7, 8. Hand gaat op de heup. Hand hier gaat omhoog, verwijzen naar de diagonaal. We doen 1, 2, 3 en 4 en 5, 6, 7 en 8. Hierna wordt een V-step. Open, open, achter, toe, toe. We kruisen over, handje gaat mee langs hier. En we springen op, yeah! Dat was de 1. Klaar voor de 7 en handen op de bovenbenen. Dan kijken we naar voren en doen we stap en 2 en 3 en 4. En we gaan opzij met een rechterkus trekken, onze linkerhand gaat mee. We kijken naar voren, 5, 6, 7, 8. Handen gaan weer flex. We buigen de knieën en onze schouders gaan omhoog. 1 en 2. Spin, spin, spin. Ons hoofd blijft altijd voor. 5 en 6. Spin, spin, spin. Like a worm wordt er gezongen. We gaan naar achter kijken op de one. Like a worm. Kijken naar achter. En als we in een grote groep werken, gaat eerst de achterste groep omdraaien. Dan de volgende groep in 4 groepjes gaan we doen. En dan hebben we dus one. En dan hebben we eerst one, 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 one. Dat is het tweede deeltje. Dan gaan we nu deel 1 en 2 na elkaar. Op, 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 op.
Dit is deel 3. Dit was de volledige choreografie. We hopen dat jullie ervan genoten hebben en we wensen